Bij SRI in Veenwouden wie in het Middiskoft een gehaktbalactie vanuit vakbonden FNV en CNV. Om in actie te komen voor een betere CAO en hegere leen. Wij vregen dan 12,5% als CNV van 1 jaar. En zij willen voor zeg maar, het eerste jaar minder dan 4% en het tweede jaar omrekenen ook minder dan 4%. Ja, dat is eigenlijk schandalig. Want ik zei correct, de meesten die je werkje, die je keihard werkje in een fabriek, dat is je goud in het werk. Jonge mensen ben net te vinden, oudere mensen die moet je houden, want arbeidskrachten weet wel je van. Dus dan moet je zuinig op wezen en dan moet een fatsoenlijk en goed leensje in oersteen. En dat net door, ja, dan komen we als vakboeren in actie. Het CNV zet hem net alleen in voor hegere leen, maar ook voor orenpunten. Ja, een van de punten is natuurlijk jongeren, jeugdonderzoeken. Nou, dan mag je ook een goede stagevergoeding worden bereiken komen. Dat speelt het al langer. Wie zei ze voor de metaal, iets metaal, €450. Worden werkjouweren eerst ook net aan. Daar strijden we ook voor. Maar dat je aan het werk bent, als je werk doet als jongere, dan word je direct een paar €100 per cent aan oor houden. Dus dat lijkt me heel logisch en daar strijden wij ook voor. Naast deze gehaktbalacties zit er nog meer op stapel. Komende maandjes zetten stakingsweken uiteen, maar een stoet versierd met vlaggen die vanuit verschillende locaties naar de registratielocatie in Ljouwert gaat. Zijn jullie erbij? Werkjouwers denken ze altijd dat ze van dubbeltje op de eerste rij zitten kennen. En ze staan erom dat ze dat toch eens even veroordelen hollen, want dat kennen het meer. Ze denken het is een beetje de arrogantie van de macht toen je zegt van dat zij alles bepalen kennen. De werknemers met ervaring, met kennis en kunde, die hebben zoveel te bieden van het bedrijf. Als je daar net zuinig op bent, dan is ze voort, dan is ze naar de boorman, want die biedt het misschien wel.